wij wilden heel graag komen, maar ja, mijn moeder die moet kiezen. Dus we pakken vanavond een lekkere frikandel met mayonaise. Nou, ik heb dat dus gehoord van die frikandel, maar ik vind dat wel leuk en aardig. Maar ook als gemeentebestuur, wij gaan daar dus niet voor betalen. Want ik heb ook geen kaartje van Harry, want als ik het niet voor niks krijg, nou dan zie je me niet. Want het is natuurlijk belachelijk dat als bestuurder van Weert, dat je daarvoor moet dokken. In America, everybody loves Harry. Het is niet normaal. We know them then. We know Elvis Presley. We know the Rolling Stones. But there is not one orchestra in the whole state. Yeah, thank you. Yeah. And not one orchestra as Harry and the Gebroeders Winkels. We have two less planes to come all the way to the Bosville. I would love to be there, people. I would love to be there, but I can't. Sorry. Harry is the best. Met ein blond zwischen deine Tine laufst du Jahre schon angemeckelijk. Ja, Entschuldigung, ich will ein Ding sagen dir. Ich bin schon Jahre Fan von Harry und der Gebroeders Winkels. Wer weiß das nicht? Ich sag, es ist das beste Orchester auf die ganze Welt. Nicht, nein, sicher das beste Orchester. Dan moet je eens luisteren wat ik juist gehoord heb. En het is niet gelogen, maar Harry en de Gebroeders Winkels stoppen ermee. En daar baal ik behoorlijk van. We zullen ze zeker nooit meer vergeten. En ik vertel je nou, dat komt een standbeeld in iedere straat.